Goeien en welkom bij deze special oer Us Derk. Het jonge draafhinder dat redden waard van de slacht. Troch de sportredactie van Omroep Friesland. Nog even het verhaal in het kwad. Dirk Buitenzorg waard in oktober veild en bracht maar €100 op en zoer rechtstreeks naar de slachter. En dat gier de sportredactie te vier. We kwamen in actie en gingen het avontuur aan. En nu ben we eigenaar van dat jonge draafhinder dat al heel gauw uitgroeide taan fenomeen met een eigen soap. 1, 2, verkocht. En daar is het. €1250. En het paspoort is voor u, voor de Boppenslagredactie. En Dirk is nou officieel het hinder van Boppenslag. Ja. Kom maar, jongen. We leeuwen helemaal in het hinder, maar hadden er totaal geen verstand van. De echte kenners zorgen er wel zeker wel wat in. En er markeert helemaal niks aan. En het is hartstikke mooi dat hij de kans krijgt om zien te litten dat hij echt wat ken. We brengen Dirk naar Terband, naar hienste trainer en piqueur Elke Kruis. Daar had er een goed plak en daar zal ik traind worden. Troch uw eigen trainster Sjoukje Wagenaar. Wat doe je hem nou? We maken even een kamp voor hem leeg en dan kan hij er even een boetbiatje. Hij heeft een goede mem, de pedigree is wel aardig goed. Nou, hij is nog net al te groot, maar ja goed, misschien groeit hij er nou wat in. Maar het is verder wel een beweegzaam leuk beestje, dus wat dat betreft zit er alle kans in dat hij de baan helpt. En Dirk zelfs, tja, die weet net wat er moe komt. En uiteindelijk wij ik net, want de media doekt er Bob op. Medewerkers regionale omroep redden paard van de slachter. We helden zelfs Hart van Nederland. De sportredactie van Omroep Friesland hoorde ervan en besloot in te grijpen. En de eerste keepers meldde haar ik al. En dan ineens krijg ik een telefoontje van jou. Dus de vraag is nu even van, ja, hoe zie jij het voor je? Wat zou je zelf willen? Wat is je wens? Maar wij verkeerpje us Dirk net. Want Dirk is een topper. Flinke jongen. In elk geval wordt er dat. Nee, wieken meer hoe Dirk. Kom maar. Dan beziek je hem voor de sulky te krijgen. Nou, dit is vrij makkelijk. Dit niet makkelijk. Die wil ik wel eens oors. Kom maar, jongen. Hé jong, zit dat maar dat hinder? Ben ik op je eigenlijk van die kar? Karren? Dat bedoelt ze sulky. Nou jongens, dat wordt het nou wel even, hè. Je moet geduld hebben. Dirk giet voor het eerst voor de karren. Is dat spannend? Ja, dat is wel spannend. Want je weet nooit precies wat ze doen. En meestal proberen ze wel even wat uit. En Dirk is wel een beetje een doerak, dus zal eens zien hoe het gaat. Is het een doerak? Het is wel een beetje een doerak, ja. Het wordt wel een lietse jonge streekjes. Kom maar. Flinke jongen. Kom maar, jongen. Kom maar, jongen. Hoofdsteltje. Niet heel goed. Wat is die leefde voor hinders, Sjoukje? Is er mooi opgegroeid? Ah ja, mijn ponies en zo, dus hij kwam altijd wel op de koers. En dan mochten we wel maaien soms. En dat vond ik dan wel heel mooi. En toen kregen ze een hutdraver. En dan mochten we dan ik wel eens op rijden van die trainer. Oh ja, toen denk ik, nou zo'n kark is ik wel mooi. En toen hebben we er, dan maai je er op zitten en dan ben je niet in klap verkocht. Ja? Ik denk, dat wil ik. Wat is daar zo mooi aan? Ja, je gaat lekker hut. Ja. Voor mij trekt nog wel even poetsen. Nog 3 in de stut. U kan hier. Nog ik het vanzelf. Sjoukje, waarom is dit belangrijk? Wat doet het precies? Ja, niet met goed sturen leren, want als we aan de karren erachter doen en hij kan net sturen, ja, dan kan je jezelf net redden. Dan is het rodeo. Dus dat zijn de eerste stapjes. En hoe doet hij het? Hartstikke goed, dikke voldoende krijgt hij. Hij maakt voor de karren. Het moment is daar. Ja. En hoe vaak moest nou zo'n hinder
trainen, zeg maar. Nou, als je ze beleren, dan moet je ze eerst echt alle dagen even met ze aan de beurt. Ik op snijn, gewoon alle dagen. Dan moet ze er even terug, zeg maar. Krijg eens mijn zwem. En daarna, ja, gewoon 6 dagen in de week. Hij wordt wat zenuwachtig, hij begint te poepen. Ja. Het is ook heel spannend. Nou, dan gaan we. Knip maar los. Zo, goed zo. Kom maar, jongen. Goed zo. Hoppakee. Hop, hop. Het is nog in. Hun raam. Kom wel eraan. Goed zo. Kom maar. Kom maar, jongen. 1, 2. Hoppakee. Hop, hop. Goed zo. Prr. Och, jongen. Hartstikke flink. Nou, dit is er net al een beetje. Wat een topper. Gaat goed of net? Ja, gaat monsterachtig. Voor de eerste keer. Nou, Derek, als sportredactie kunnen wij toch echt wel grutschappen wezen, Ja. of net? Nee, het is helemaal niks verkeerd in. Doe maar. Nou, dat is werk voor jou. Goedemorgen. Hey jongens, ik ga dit weekend met Derek West. Oh, mooi. En hoe heet man? Best, de kamer. Mooi. Maar besteedt die ook al, hè? Bij elke cruise vanzelf. Oh ja. Ah, die Elke Cruise, waar je dat eigenlijk? Jongen. We hebben echt te krijgen bij die jonge generatie, hè? Ja, elke cruise, dat jij het als te weten. Dat is de man van Asje Squatter natuurlijk. Wally Koeken. Oh, het staat me niks. Sorry. Oké. Het leven is wel heel oors en bepalend worden terug action. Hij is 70, West. Maar hij doet krekken weer hier is 34. Hij is krek als Asterix vroeger in tonnen vallen en er zit een turbo op die man, die houdt nooit op. Die giert maar terug en die giert maar terug. Die denkt dat hij net kapot kan, denk ik. Dat is Elke. Well, life on the farm is kind of laid back. Ain't much an old country boy like me can't hack. It's early to rise, early in the sack. I thank God I'm a country boy. Je bent bekend van de hinders, maar dit ben Kai, dit is heel wat oors. Ja, maar dit is ook een beetje mijn hobby. Ik heb mijn leven lang door de veehandel heb ik Kai gehad en nou ja, dit jet er een beetje bij. Vind ik wel leuk. Nou joh, kom maar. De liefde die is er verveelst. En dat doet mijn hinder toch wel het meeste. Volle meer als mij een koe. Een koe is dan, die is ook goed, maar die is ergens volle dommer. Een hinder is een verschrikkelijk intelligent beest. Ik ben in mijn leven ontzettend gelukkig geweest. Maar voor weinig geld een goed hinder te krijgen. En, nou, ik wil net zeggen dat het mijn grote kennis is. Ik denk dat, ik zeg vaak, ik vaak zie de mensen zijn, een ons geluk is meer dan een kilo wiezit. Maar je kan er wel bepaalde dingen uitdwingen. Het is Action Scooter met Amorgeert en dan op de derde plaats is Intellectie Arlo. Het is Action Scooter op de tweede Amorgeert. Action Scooter wint hier de Sprintersprijs. Het leven is wel heel oors en bepalend worden terug action. We gaan hier de steden action hier aan de dik in en dan wie die burger die kwam, dan waren ze naast gewoon benauwd dat we net op stal gingen, want er zijn hoe hij nou zo'n duur hinder die rent er samen in het land. Action Scooter Appie Boscha. Friesland is gewoon op een kaartkraam ter action. Thank God I'm a country boy, yeah! Ik heb de vrouw getroffen die ik graag heb vroeger, dan heb ik zo'n hier achteraan zitten, net wie Ali, maar daarnaast is mijn grote passie altijd hinders geweest. Daar heb ik alles voor oer. Daar heb ik natuurlijk een mazzel dat het goed gegaan is, maar nou, ik bij wijze van spreken, als ik nou thuis nog 20 uur verwerken moet, en dat is een hele soort natuurlijk, maar dan zoek ik het er nog voor oer heb. Goedemorgen.
Hey jongens, alle heel leuk en aardig maar die Dirk. Maar waar maakt er nou op zulke? Nou, ik ga er wel wat hoe de vind mee. Ziet dit er nou cool uit en professioneel uit? Tja, dat weet ik nog. Dat weer een succes. Nou. Ik krijg nog maar drek in mijn bek, man. Nee, dat is weer, dat mag maar net. Maar hoe is eigen trace eigenlijk? Ja, het liep het mij. Dat is mij wel aardig. Misschien moeten we haar eerst maar een koortje aan dan. Dit is hoe een koers daar gewoon waar begint. Ja, eerst het hinderuitlaan, even poetsen, even mooi maatje. Want het is natuurlijk wel, je bent er wel een beetje opstaan natuurlijk. Het eeg wel ik wat. Het eeg wel ik wat. Het is natuurlijk, ja, je gaat net mijn held of een pakje touw naar de koers staan, dat ken het. Hij is wat onrustig. Johnny Cash is dit, hè? Dit is Johnny Cash en hij weet al lang wat er aan de hand is. Wilst het hinder kleermaken wordt van de koers, zoeken wij even bij ons eigen Dirk, die het honger had, die als altijd. Om hem alvast kennismaatje te laten met de koers zetten we een radio in de stal, zodat we de race van Sjoukje en Johnny Cash aanst volgen kunnen. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. Sjoukje, goedemiddag. Het was al aangegeven reeds. Oké, nou, dat When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Start over 1 minuut. Het is tijd voor de koers. De sulky hing het achter het hinder en Sjoukje is vol vertrouwen. eigenlijk is hij heel goed. En hij moet, als je maar geen pech hebt onderwijs, dan kunnen we normaal wel winnen. Start over 20 seconden. Oh, maar. 50 meter. Start gevallen. Sjoukje had een drege start. Nou, dit is dan mooi waardeloos. Dan zitten er mooi kloten in. En dan wordt ze echt nog eens dwars zitten. Hey, ik heb de camera op, man, gek. Ziet toch iedereen wat je nou doet? Maf, Kees. De rechterlijnen voor de tribune in. Ook Johnny Cash die start een demarrage. En doet dat in het buitenste spoor. Sjoukje weet dan al dat het joet niet wordt. Nou, dit is dus een waardeloze kutkoers, hè? Sjoukje en Johnny eindigen in het midden als zonde. En ze is benamen een lulk op de noemer zoon. Ongelooflijk, ben jij een hork? Je bent 3 minuten aan het racen en dan ben je het al even kwijt. Ja, nou ja, Wat zei maandag is. Ja, maar als je wint, dan ben je dat ik zelf weer kwijt. Maar wij hoeven net gewonnen, dus ik zit er nog even mee. Maar Dirk had genoten van de brokjes. Hoe belangrijk ben de Huiterman? Ja, meestal wel heel belangrijk, maar ja. Het wil net zeggen dat hij en hem allebei heel goed voetballen kennen, dat het ben dat ik ken. Of andersom. Nee. Kist zien Huiterman? Nou, eigenlijk helemaal net. Nee. Goedendag. Goeiedag, goedemorgen. Zijn we hier op Hoeve Buitenzorg? Ja, jullie zijn hier op Zoeterweg Buitenzorg. Het staat vermeld op het voorhuis. Ja, en u bent meneer Nas? Ik ben Jan Nas, ja. Jan Nas. Ja. De dierenarts van het paardendierenarts. Ja. En nu al een jaar of wat een beetje fokker van buitenzorgpaarden. Ja. En dus ook van Usderk? Van Usderk, gedeeltelijk fokker. Voor de helft medefokker van Dirk Buitenzorg. Ja. U heeft een tijd voor hem gezorgd? We hebben een tijd voor hem gezorgd, ja. En zijn vader is hier? En zijn vader staat hier, dus daar zijn jullie op het juiste adres. Ja. De vader van Dirk is Royal Gull. Royal Gull is een Zweedse hengst die heel goed gepresteerd heeft. Heeft op de baan €770.000 verdiend. Dus wat de vader betreft... Moet het goed komen met Dirk. Helemaal goed komen met Dirk. Ja. Nou, we willen hem wel zien. Dat is goed, dan gaan we eens even bekijken. En dit is hem dus? Dit is de vader van Dirk, Royal Gull. Goed koerspaard. Ik vind zo op het eerste gezicht lijkt Dirk wel een beetje op hem, hoor. Dirk lijkt erop, ja zeker. Hij is alleen nog een beetje groter, maar Dirk wordt dat vanzelf. Over 2 jaar is hij net zo groot
Ja, maar Dirk is nog een kleuter eigenlijk, hè? Dirk is nog een kleuter. Ik dacht steeds maar van nou, het is een nazaat van Henry en ja, dat menen de mensen altijd, maar dat kan natuurlijk niet. De paarden die buitenzorg heren zijn hier geboren, die krijgen dan de stalnaam. Maar het bloed van Henry en van Jojo, dat is al te lang geleden, dat zit niet meer in de lijnen. Nee, dat is al te lang geleden. Nee, ja. Maar u heeft er wel oog voor. Dat hoop ik wel, ja. Ja. Hier is natuurlijk Dirk gemaakt, want hier wordt zijn zaad afgenomen. Dit noemen we een fantoom ofwel dekbok. Maar dit is wel een heel steriele manier, hè? Het is wel een steriele manier. Heeft hij er wel plezier van? Hij had er heel erg plezier van, van, want als we hem nou uit de wei halen en hij zou hem loslaten, dan gaat hij hier de hele dag op zitten. Want hij vindt het heerlijk. Hij vindt het heerlijk, ja. Waar hebben wij verkocht? Nou, wij fokken een aantal veulens op. En we verkopen ze eigenlijk allemaal. We houden wel eens 1 voor de hobby. Maar om 7 of 8 paarden in training te zetten, in deze situatie nu, zoals het nu gaat, is dat niet te handhaven natuurlijk, want dat kost te veel. Op het moment dat hij dan verkocht wordt, weet je niet gelijk dat hij naar de slacht gaat. Je hoopt natuurlijk van niet dat er toch altijd nog weer iemand is die hem kan verkopen daarna dat hij blijft leven. Maar 100 euro is natuurlijk een minimumbedrag, dat hebben we in Nederland nog nooit meegemaakt. En dat is natuurlijk heel vreemd, want hij zag er voor de rest goed uit. En de hengst, de Royal Gull, heeft nog niet zoveel kinderen. En ik weet zeker dat er goeie van komen. En we hopen dat Dirk dat ook gaat doen. Ja. En ik weet zeker dat hij de baan haalt en dat hij een leuk koerspaard wordt. Daar ben ik van overtuigd. Sportredactie Omroep Friesland. Sinterklaas? Is het goed heilig, man? Gerrit, jongen, liet zijn vrolijke vriend. Maar Gerrit, ik zou graag Dirk buitenzorg van die lienen willen. Ja, dan mag je eerst in als je ook je wagen afvreden, ja? Oh ja, en was waar dat het er mooi met stiert, hè? Gerrit? Gerrit? Dirk is nou 2 maanden in training bij Sjoukje Wagenaar. En al is het een vlugge leerling, het wordt nog wel even voordat Dirk echt de baan op kan. Dirk doet het heel goed, dus eigenlijk zou hij misschien, zoals nou liek het... Mevrouw Wagenaar, zou ik jou wat vregen, maar je... Heel even wachten, Sinterklaas. Ik denk misschien ja, maar... van je mag wel even de stal aanvangen. Misschien wel van het jest, orenjest of zo. Zo lang nog? Wel. Ja, dat wordt wel lang. Ik ken net in een paar weken even koers gezet. De echte leefhavers moeten dus nog haast een ier wachtje. We vregen je aan Ilke Kruis, de man die het Action Squatter grutmakken had, werd het al hier van oorhingert voordat Dirk voor het eerst op de baan te bewonderen is. Nou, dat hangt er van af dat hij de geestelijke aan tij is. Dat betekent dat hij mooi rustig is en mak. En met een bepaalde snelheid met die ontwikkeling kennen. Dus ze moeten een kilometer erin kennen. Dat ze hem dan op een baan een hindernis natuurlijk bepaalde tijd rennen en dat er daaraan voldoet, dan ga je de baan op. Hoe ligt het met de tien van Dirk? Nou, de tien van Dirk is nu 2 maanden aan het werken. Nou, er zit wel progressie in, maar verder ze de tijd om in de baan, Safir is er net. Hij moet leren hoe hij accelereren moet natuurlijk. En hij moet een beetje uithoudingsvermogen krijgen. En hij moet... Mevrouw Wagenaar. Wat is er, Sinterklaas? Alsjeblieft, je mag me helpen. Mijn hinder is te oud. En ik mag nog zoveel cadeautjes langsbrengen. Ken ik Dirk net van de Silky, dan gaat het lekker hut. Nou, dat weet ik net, Sinterklaas. Maar je kent helemaal net Silky die. Dan kan je het eerst even mijn Zwarte Piet oefenen of zo met die karren. Wat denk je, Piet? Zou ik dit kennen? Als ik dit zo zeg, Sinterklaas, met jou dit wel kennen, hè? Net al te botbeet horen en net al te los. En de steward krijgt als een fiets. Links is links, onderkant even mij in letten, rechts. Rechts. Ah. Oh, rustig maar. Ja. Rustig. Oh. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knek. Want we goed zo, jongen. allemaal even Sinterklaas! Misschien heeft u dit zit ons mee vast. Mevrouw Wagenaar, dit gaat Sinterklaas fiesta hut. De meid er waait mee af. De hut, Sinterklaas, maar het is een hutdraver. Ja,
dit de bedoeling? Ja, hier ging ik net op brengen. Het gaat me echt maar te hut. Oh, jongen, dan was net weten hoe hut wat terug is. Het is... En zag je in de avonturen van de sportredactie met haar jonge draafhinder in 2011. Maar als klapper een echte Christhit. Us Derk van die twee en het bennenkoor van basisschool De Wingert uit Drachtster Compagnieën. Het bestwarmen de Frieske top 100. En terechte, want het is een perel van een noemer. En de start is gevallen. Na de start is het Dirk Buitenzorg die de leiding heeft genomen. Die pakt onmiddellijk een lengtevoorsprong op de tweede plaats. Daarachter is het Action Squatter. Het derde is Intact Hornline. Vierde plaats voor Johnny Cash. Maar de draait de eerste bocht in. En Dirk Buitenzorg pakt 2 lengtevoorsprong op Intact Hornline en Action Squatter. En dit is dus Dirk. Waar hier het al. Geen hoopvolle toekomst, maar riepvaardige slaat. Ja, dit is dus Dirk. Geven van trist, maar het lood van de veiling, dat jij er het mist. Maar de sportredactie van Omroep Friesland, die kwam nu in actie en maakte een plan. Zij kochten een sulky, wat bigs en wat heer. En redden us Dirk van een tigerwisse deer. Zij bellen mij elke der kamer in het loop en in een liedskofke wil Friesland in de baan. Zien daar, je doet zich geen hal. Speelt nou de haatrol in zijn eigen zoon. Geen Ankie maar sjoutje, die stond hem nog leer. Tuin geweldige draafhiest en waar wiet nog volle meer. Zijn hart komt van buitenzorg, dus hij maakt geen nood. Want mem is een boko, het zit hem in het bloed. Wij wist je us Dirk, liefde en lok, een leven in vrijheid, een carrière op de top. Leeft in draven, leeft in winnen. Dirk is nou En de paarden zijn halverwege de laatste bocht. En het is Dirk Buitenzorg die nog altijd 2 lengte voorsprong heeft. Op de tweede plaats Intact Hornline en derde is Action Squatter. Paarden zijn in de laatste rechte lijn in de derby. En het is Dirk Buitenzorg die verder wegloopt. Dirk Buitenzorg, de draver die niemand wilde hebben. Pakt 3, pakt 4 lengte voorsprong. En Dirk Buitenzorg wint de derby hier op Duinlicht. En zo kun je een dieptepunt kan zomaar uitgroeien tot een hechtepunt. En het kan alleen nog maar mooier worden. Want Dirk groeit maar terug. En waar wit zorgen we hem in 2012 op de baan. Goed zo. En het hier 2012 begon spetterend voor Dirk. Hij mocht hem litten op de Frieske Hienstekeuring in Ljouwert. En hij die het geweldig, al wien er van tevoren wel wat zwargen. Goed zo.
Nou, hoe weer dit? Ja, dat is wel heel mooi. Maar het is toch net gewoon dat zo'n jong hinder zich zaken draagt. Hij doet alles helemaal perfect, hè? Na je weekend dan ben we er weer, maar het Boppenslag Café. Voor nu wens ik je een heel noffelijke junta. Doeg!